We wilden het stof van de straten opvegen, heel mooi, heel diep gedacht. En dat was heel fantastisch. En dat in een buisje doen, zo maak je een stad ook zichtbaar, alle straten. Maar dat is geëvolueerd en dat ging, als we nu eens aan iedereen vragen, om aan alle inwoners te vragen om hier iets in te doen. Met het DNA Leeuwarden maken we een stad zichtbaar. We maken de verhalen halen we eruit. De anekdotes halen we eruit. En die komen allemaal terecht in zo'n heel klein reageerbuisje. Je haalt een buisje bij bijvoorbeeld het HCL, het gemeentehuis, het MCL, het Rijf. Je kijkt dus op de website, daar staat de uitleg en dan kun je iets in je buisje doen waarbij je zegt, dat verbindt mij met Leeuwarden, dat wil ik vertellen. Ik ben Ildau en dit is mijn verhaal. Ik ga betocht dat ik daar gekleurde vlagjes in toch en dat is mij de reden dat ik eigenlijk overal kleuren toevoegen wil. Ik vind dat dat meer echt wat de kern is van het leven en dat is die eigen kleur spreekt. Ik ben Mahmoud en dit is mijn verhaal. Iedereen kan het. Gewoon doorzettingsvermogen. Dat je iets kan bereiken als je wil. En dat heb ik. En daar ben ik trots op. Daar wil ik gewoon laten weten als Leeuwarder van Afrikaanse afkomst. Er is een app gemaakt en als je daarop inlogt, dan zeg je van nou, je tikt je code in. En waar zit mijn buisje nou? Dan krijg je die kubus te zien en dan zeg je van nou, mijn buisje zit in Noord B2, rij 6. Nou, dan kun je hem dus gewoon heel gemakkelijk terugvinden. Daar zit mijn buisje, wat prachtig. En naast wie zit ik dan? Nou, die kun je dus ook terugvinden. Allemaal op die app en dan kun je dat verhaal lezen en dat verhaal kun je lezen. En dat zijn natuurlijk 30.000 verhalen. Niet iedereen heeft een even lang verhaal. Sommigen hebben echt die maken er bijna een boek van. Maar die ruimte die krijg je. En sommigen hebben ik ben fan van Cambuur, punt.